Pas van de morgen binnen meewerkers en vrijwilligers van AZ op een hichtebracht van de bezitten van de koning. Ze dachten dat al in een delegatie van het Oranje Fonds deel komen zo. Ja, dit hier had de helporganisatie voor psychisch kwetsbare mensen het appeltje van Oranje woon. Dat is een onderscheiding van het Oranje Fonds. Het leek het vooral een feestelijke bezitter te worden, maar de directeur had ook een kritisch lood. De gemeenten lieten AZ in de financiële keld staan. Het is op dit moment zo dat wij te krijgen hebben met heel weinig beroepskrachten, met een heel groot bereik. Dat had koning Willem-Alexander Joet Action. Met heel weinig financiën en de grens is bereikt, dus er moet geld bij. Burgemeester Kronen van Ljout zit ik bij het partier met de koning. Hij beziekt de onreis toe de centen voor een dadelijk wat deel te badgen. De gemeenten moeten nu ook heel veel bezuinigen. Dus daar moesten ze even nadenken over dingen. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat dit gewoon doorgaat op dit niveau. En misschien zelfs in de toekomst nog wel wat kan groeien. De partieren die de koning had, gaan net al in een goed yield. Hij bezucht ook wijdwaardig het project van AZ, waarbij het tweedehands computers heel maken en nice worden. Verder vertellen vrijwilligers en klanten van AZ openhartig over haar persoonlijke ondervindings, maar psychische problemen en de hulpverlening. Ik wil natuurlijk heel graag dat het verhaal van AZ goed verteld wordt. En daar kan mijn eigen ervaringsverhaal. Ik wil on te pas in dit geval. En ik ga hem mijn eigen ervaringsverhaal verteld. Is dat net heel privé om dat aan de koning te vertellen? Ja, en direct dus ik heel spannend. Koning Willem-Alexander docht alle jaren samen 20 bezitters aan projecten van het Oranje Fonds, maar nog neer jaar de ronde bezitters zijn uit. 3 kwartier later als start neemt de koning pas afskiën.